de klompenzitting, want dan zou ik zingen. Ik ben precies gezellig bij de mans nu onderheen. Ik zeg tegen de vrouw, de moest mij even brengen en breng de auto dan maar weer naar heen. Mijn vrouw vertrok, mijn brug die komen en het feest begon. Een paar uur later worden we totaal los. Hey, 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 ja, la, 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 la. Hier is het los, hier is het gezellig. Ja, er is nog stemming in de bloed. Hey, hier is het net. De stemming is geweldig en de zijko die wijfel doet. Jo de Jong. Ja, druk dat wel net. Ja. Is het nog eerlijk? Ja, ik zit er wel al vast met jou.